kon je het bijkomen van al die buien van het Aroene weekend in Ljouwert voelen in 2 dagen tijd 50 mm. Ja, en dat weer te waar, dat konden we u het achter u letten, maar flink wat zinnen, een noffelijke simmerdag. Joen en vannacht, ja, meer en meer bewolking. Het rekken denk ik haast heel bewolkt op een enkele opklaring na. En misschien valt er uit de bewolking wel eens een spatje rein. En verder is een temperatuur die heeg is, zo'n 17 graden, in het oosten en zuidoosten nog zo'n 13 graden. En de wind is net al te sterk, zwak of matig uit zuidelijke richting, zuid-zuidoost denk ik. En dan terug naar morgen. Morgen wordt een dag met eerst bewolking, kans op een bui of een buiken, maar in de midden winters in het terrein komt hij er overal nog bij. En dan heb het op een warme dag, 21 tot 23 graden, een volle simmertemperatuur. Ja, de wind uit het westen en het zuidwesten waait, matig en vrij krachtig en die houdt hem letter in de midden en in de uitdel. Morgen is het nog zo'n 18 jontje of 20 graden om een uur wacht heen. En dan zetten we terug naar de orendagen van deze weekend. Nou, baasje, een volle simmerdag met zo'n 23 graden op plak 24. De zinnen er flink bij. Prachtig maar. Op Tonge dags wel een aantal buien. Ja, letter een aantal pittige buien. Met name in de joentijd in de nacht, maar kon ze op Tongen. En dan vreed bewolking en beetje zinnen, maar ik nog een paar buien of buikers. En de temperatuur gaat op vreed waarom richting de 18 graden. We maken morgen maar weer even in het waarschuwen.